We gaan sowieso met 3 man aan tafel zitten. Gaan we wat roleren. The Four Seasons met Oh What a Night. Nou, dat lijkt mij persoonlijk een heel mooi nummer om mee te beginnen. Leuk. Oh What a Night. Nou, dan gaat hij dan de laatste keer. U gaat luisteren naar een programma van Omroep Noorderbreedte. Nou, daar gaan we. Ja, een hele goeie avond, dames en heren. Ja, goedenavond. Welkom. Goedenavond. Omroep Noorderbreedte. De laatste joen van Omroep Noorderbreedte. Helaas valt het doek voor u. En ik heb het zo'n 24 jaar dien. Het doet je toch wel wat. Ik merk het nou ik in mijn stem dat het wat trilleriger wordt. Thijs staat er maar in, want we hebben nu live vanuit het MCL dus Oh What a Night van The Four Seasons. Toen ik erbij kwam, toen werd er uitzending verzorgd vanuit een soort kast. Schoonmaakkast was het, geloof ik. Ja, dat was de eerste uitzending. In het begin heet het nog Radio Triotel. Bestaat zo'n 43 jaar en is daarmee de oudste ziekenhuisomroep van Nederland. Onze programma's zijn er voor iedereen. Omroep Noorderbreedte. We hadden op de woensdagavond speelden we een quiz met de patiënten. Dus dan gingen de vrijwilligers alle bedden langs om quizformulieren langs te brengen. En daar kregen we heel veel reacties ook altijd op. Het was altijd erg leuk, ja. Zijn er voor iedereen. En daarna de Mills Brothers met I'll Be Around. If you go down in the woods today, you're sure of a big surprise. Het is natuurlijk heel fijn dat eigenlijk het hele team op 1 na aanwezig is. Om dit af te gaan sluiten. Hoe lang heb je op dit plak zitten? 15 jaar. En je weet net wat bloot. Nee. Tussen zie ik al een hele dag zie ik dat programma uit te zieken van wat zullen we nou eens draaien van na weken. En schitterend. Ja, prachtig. En dat is jammer, dat is oer. Ja, ik kom misschien wel eens bij wat, maar dit net. Nee, dit is gebeurd. Dat oude sentiment van vroeger, van al die jaren ziekenomroep. Dus ik dacht, we gaan ook even weer helemaal terug. Animals met House of the Rising Sun. Nog een 20 minuutjes inderdaad en dan zetten we de laatste plaat in. En dan kunnen we een hartstikke nummer van een ander. U hebt geluisterd naar een programma van Omroep Noorderbreedte. En zoals gewoonlijk gaan wij na de eindtune altijd nog 1 plaatje draaien. En die hebben wij deze keer heel toepasselijk samen gevonden met het hele team. En dat is Level 42 met It's Over. Oké. Yes. Hoppa. Nou komt het. Wat ook een tweede verkocht? Ja, lekker koppakking. Zo, was hem. Nou, Deze ga ik bewaren voor later. Een mooi draaiboek. nou precies. Heb je, die bewaaien nog even dus. Ja, natuurlijk. Hoe lang had jij hier nog gezeten, Klaas? Bijna 25 jaar. 25 jaar. Ja. Dat was een liedje dus. Ja, ach ja, wie weet.